1985. We were evicted. We were evicted, President. Are we not human? Thank you. Are they Honorable admitting Member. that they don't see us as human? Thank you. Die is Afrikaanse hip-hop. Ik is geboren in die 80s. Net te jong, ik zie mezelf achter is wie kriel met een bitter op bom. Die brand de stijers, en jullie aan mijn kallet wat staan. Die aan die anders wat staan, omdat mijn vel gekallerd is. Niet de lucht wat donker is. 2025 zijn me waar die freedom is. Nog altijd misgekijk, nog altijd raak die pakken reik. Hulle bullets het verklaard, dieper dat gepenetreerd. Toe voor zo'n Jonathan en Michael, mijn hart is vol hate. 1985, Thousand Oars, Massacre, mami. Ik voel voor jullie, bloed, jullie murderers. Onze kinders aan kijk, soos hulle fokkelis. Liewe skielik legends, moet ik rest, maar as 3 dood en 15 injured. Nou staat ik harder, parlement met vlag wapper. NCC net soos vaderless en dapper, maar ik sê wat we sê moet word. Mr. President, these people will never see eye to eye with us Ik is geboren in die 80s. because they are not like us. Because they are not like us. Die is Afrikaanse hip-hop. But understand, Mr. President, they cannot feel our pain. Ik is geboren in die 80s. They cannot speak to our hunger because they are not like us. Die is We want Afrikaanse our land back. hip-hop. It is a crime against humanity.